Uit de huid gaan steken, maar ik moet er in de kranten lezen. Hoe lang nog? Mannen. 3 mannen. En Jelle hier op zijn heegst. Beent. Ik wil even net dat ze het weten. Dat is nou liefde. Dat is nou houden van. Dat is het wisten dat ze elkaar nooit meer missen moesten. Afkijk in de zitten. Gaat niet goed met Mem. Waarom? Mem met kanker. Ik had de laatste tijd een heel soort naaitocht. Maar jij er ik al, je doet er nog niet aan de hand weer. En met giet al je fieste vlug. Dit kan ik net bijbenen. Dat kan ik net helpen, deze ziekte gaat vlug. Vjocht je nog zo lang als het kind, Mem. Mem, alsjeblieft. Ja, bandbaas weer. Zuster komt hier uit geen nieuwe column van mij. Nee, schreeuw maar dat ik met vakantie ben. Nee, ik ben net met vakantie, ik voel me net vet. Maar dat hoeft elke keer net te weten. Ja, ik koe net jeder België. Dat za. De heu. Kies mooi. Ik kan een afspraak maken bij een healer. En wat? Een healer. Hij is echt heel goed. Oh, zo'n piskikker. Ja, nou kom dan maar. Zit uit waarin jaren. De was is vaker gek van mij. Men zeggen denk ik wel van vieren. En ik moest even bij die waai. Het rint zoals het rint en ik al rint het uit de hand. Ik had een naaiers leefde blauwe vrij. Ik ben zoals ik ben en door haast alles nog niet hand. Maar loop mij maar, ik ben het les bij die. Maar loop mij maar, ik ben het les bij die. Just wel, het is goed mis met Beent. Hij had nog niet een kalm mist. Nou, op vakantie er zeker net. Ik zal maar eens even een bijdrage leveren voor die fruitmand. Weet er nou dan van dat het te let is? Ja, maar ja, nou had het er nog wat aan. Voordat we het weten, dan is het te laat. Hey. Dis je er maar bij in, Tink? Nou. Zat je het Beent mij nou nog nooit in eigen jongen? Nee, weten dat je een eer zou volle schenken. Ik graag wil dat je wat jij bij mij komt, Mien. Ja, dat zei de specialist ik. Maar ja, als je goed vielen werm, zon je dan naar een dokter gaan, no? Zoals misschien een kopje kruide thee bezitten. Om te leren wat libjen is, de hartje naar het lichaam. Een belangrijkste ziekte tussen psyche en lichaam. Dat is net eenvoudig. Zeker als je er nog niet in verdiepen gaat. Oh, mijn mem pikt dingen heel vlug op, je. Maar een combinatie van goed eten, drinken en meditatie kan ik je ook psychisch nog wel weer in balans krijgen. Oh, maar mijn psyche is niet misbaar, dokter. Ik ga kanker. En daar kan ik niet ontwaan. Oh, dus geen wonders?
Neem me net kwaad. Je bent tenminste niet eerlijk. Ik wou dat ik oorzees koe. Maar de meesten niet met haar een hand opereren. Hoe werkt dat dan? Het zit je vanzelfs vrij om alles te bezieken. Maar je hebt net een soort tijd meer. Ik zou zeggen, geen er verstandig mee om. Maar de tijd bedoel ik. Doch wat je altijd nog waar wonen, brengt ze volgens ook tijd terug met familie en leefhavende vrienden. Ik was spullen aan het uitzoeken. Dat kan later ook nog wel. Het is koud hier, hè? Last van mijn keel. Mag ik zo'n snoepje van je? Zo'n scherp dingetje? Dat was je toch aan het eten? Talita. Joukie. Kedee. Ik ken dit net aan. Gewoon, van de ene op de oren die huppatee. Euthanasie, fot de mijn mem, er is een wijver om echt. Nee, er is geen wijver om. Ja, maar... Waarom hast u geen vertrouwen in de natuurlijke wij? En toch ik mijzelf er dan een plezier mee? Dat het langer wordt? Wie gaat het je nou hoor? Hoor ze leven hier? Talita zit me net aan te zien en zo elk moment die delvallen kennen. Ja, sorry jongens. Ik wil dit echt net. Maar we zullen het accepteren, man. Ja, en hoe gaat dat dan? De dokter komt en dan... Alsjeblieft zeg, moet dat nu? Het gaat mij er alleen maar om dat ik net een ogrieselijk soort pine hebben wil. Wils de uitkomst toch hetzelfde is. Daar heb ik geen zin in. Alsjeblieft net al lang ziek bent. Dat weet men toch net als men het net eens bestaat. Toch zelfs bepalen wanneer het van mij het punt komen is dat ik net verder wil. Ik ben toch baas om mijn eigen lippen. Nou, hard zijn zeker wat. Ja, ik zie net in waarom als de deur te meer te keer was. Vlugger dan dat er uit hem zelfs komt. Dus tekst in kop in het zo'n bent. Die ging ik toch, dat zit vast. Ja, en misschien bedoel ik al dit wel hopen dat het net zij is. Dat de deur is door voorbij gaat. Begrijpst? Ik begrijp jou ook wel. Je wil herinnerd blijven zoals je bent. Waardig, mooi, sterk. Voor mij bleef mem altijd weerdig, mooi en sterk. Wat kan mij het nou schelen hoe het ze eruit zag? Is dat niet heel egoïstisch? Alleen maar vanuit jezelf? Ja, nou en? We vechten hier tegen iets waar niet tegen te vechten valt. Als Joukje nou een vreselijke strijd moet leveren om aan het einde te komen. Op een manier die zij niet wil. Worden wij er dan gelukkig van? Is het dan minder erg voor ons? Ik bepaal het zelfs. Alles. Ja. Baas, poppenbaas. En het laatste wordt het Joukje.
dat ze. Ik heb de witte waterlelie lief. Daar die zo blank is en zo stil haar kroon uitplooit in het licht. Reizend uit donkerkoele vijvergrond heeft zij het licht gevonden en ontsloot toen blij het gouden hart. Nu rust zij peinzend op het watervlak en wenst niet meer. Gemeente, vandaag nemen we afscheid van een geliefd dorpsgenoot, die zoveel betekende voor zoveel van ons. Die een leegte achterlaat waarin wij elkaar de hand reiken om het verdriet te verzachten. Hoyte Hoytinga, vader, opa, echtgenoot. En in deze samenkomst willen we hem gedenken met respect en genegenheid. Die nog steen. Uit de dij van Juster. Neemt gij Joukje van der Waal tot uw wettige echtgenoot. Die jurk weer mijn viesten te krap worden, wist nog wel. Ik kreeg het jaar weer eraan uit. Dat de deeuwen skieden zal. Wist het nog? Ja, dat weet ik nou heel goed. Ik wil dan een kwijt, Joukje. Ik wil die zo lang mogelijk bij mij houden. Ik wil net als toe, omdat er tussen uitknipst het gevoel hast om die waardigheid te verliezen. Toch is die waardigheid niet verliezen van mij. Dus leefde ik het verder als vierde kind. Eens wil ik, omdat ik het zeggen, dat dus leefde grutter is als de pine. In elke dij, mijn dij, ben er zoveel weerdevolle momenten dat... Dat is me weer eens naar de kroes kopst. Dat de 5 in de klok zit. Hè? Is ook zo wat. Goed. Zo lang mogelijk te keren. Beloofd? Beloofd. Maar als het werkelijk niet meer gaat? Beloofd?
En Johan begint zijn praktijk ook in Eiburg. Ik kan niet meer, hoor. Hé, schiet eens op, luilak. Je zou toch denken dat je met zo'n nieuwe vlam wel wat meer conditie zou hebben? Hé, wat? Wat is er? Opeens weet ik waar ik thuis hoor. Wat bedoel je? Ah, niks. Ik zie je thuis. Hé, joh, waar ga je nou? Nou, liet ik maar. Lieve schat, ik ben van je gaan houden. Ik wil met je verder. Luister, kijk, er is gewoon geen keuze. Ik kan gewoon niets anders doen. Dit is wat ik moet doen. Ja, dat begrijp ik ook wel, Nee, ik ben maar... verplicht aan Cynthia en aan Bent. Ik kan niet anders. Luister, het hoeft niet echt Eiburg te Luister, zijn. We ik kunnen ga niet met je mee naar Eiburg. Ik wil Klaar. met je... Ik wil met je samen... Nee, ik kan niet mee. Talita. Lieverd. Geef het tijd. Het komt goed. Je bent nog lang niet van me af, hoor. Beppe? Ja? Kan ik Beppe wat vregen? Vanzelfs, leven. Doe altijd. Die Beppe deed? Ja, denk het wel. Maar elke een gaat om eens deel. Hm? Mijn vlug? Ja, vlug nog. Dokter had zijn dat het net lang wordt is, ja. Die Beppe dan naar de hemel? Ja. Ja, daar ging ik wel vanuit. En kan ik Beppe dan nog dingen vregen? Ook is alles vregen. Altijd. Maar hoe kan ik dan antwoord krijgen? Beppe kan anders net mee praten. Dat zegt hier vieren. Hier zegt toch altijd vernemen wat ik bedoel. Want ik houd anders van die. En daarom zegt toch altijd hier in die het vieren wat ik zeg wel. Dat is leefde. Wist nog? Je mast in leeuw in je leven. Ja, maar leeuw is best moeilijk. Ja, maar daarom heet het ook leeuwen. En dat is een kracht. Een kracht is net zinkisten, maar wel vieren. Auw. Dat is toch net jongen, hè? Maar wel veel. Ja, correct. Oh, mijn pop. Vlug, vlug, vlug. En dan net nog normen en weerden. Wat is dat ijs? Waar begint dat? De politiek had er de molen vol van. Maar diezelfde politiek creëert een verhaal waarin iemand op bedrijven houdelijken uitrent op een echtscheiding. Een echtscheiding die Sint-Wurg al regelijk is via het internet. Het wordt allekeer vlug, vlug en nog vlugger. Een eer trouwt en dan een flitscheiding, want de relatie is op. Wil zijn hier leven eens te kwart is voor één leefde. Voor één grote leefde. Waarom moet het jote dij zo vlug? Maar hier is je benen. Wat zie je nog te doorbrengen? Wij missen die kolom. Die stoel is te lang leeg, dus me gauw we bedden weer het meest. Het is je saai te saai. Huh? Groetnis, Sim, Jaap, Wiebe, Benny Gray en alle oren. Nou. Wat is dit? En de borreldesker zit erbij. Ja, niks alles. Een vrouwje, een borrel.
Ja, Eén. Dit is 2. Alsjeblieft, neem toch niet op mij. Alsjeblieft. Alsjeblieft. En ik wil even wat zeggen. Ik heb besloten om zo lang mogelijk te blijven in dit aardse leven. Punt. Nou. Ik ook. Wat bedoelst? Ik ga niet in Amsterdam wonen. Ik blijf hier. Voor jou. En voor hem. Iemand moet toch straks voor hem zorgen? Oeh. Maar jou. Ja. Je moet me wel leren koken. Ja, want straks stuurt het kreng me nog het huis uit. Oh, nee. Nee, vast niet.
Nog zo'n scherp snoepje? Kom, we gaan.